Yo, what up, mensen. En springende mensen. En springende Jerry's. Hey Jerry. Hi, Jerry. Hi. Wat ben je aan het doen? Springen. Oké. Waar zijn wij? Wij zijn in dagelijks AD. Oh, en wat doen we hier? Niks. Ja. Oké. Maar, oh ja, voordat ik vergeten, wil je nog een secret zien, hé? Wil je nog een secret zien? Dat mag niemand weten, hoor. Oh god, wat nou weer? Oh god, ik zie het al. Tegen niemand vertellen, hoor, wat we doen. Ga nou aan de kant, durpen. Het is no PvP area. Oh, voor mij is hij kapot. Kijk hoor, kijk, dat doe ik zo. Ja, of hij is kapot, volgens mij. Oh nee, kijk. Ja, is er een gat. Dan moet even een gat Ja, er zit een gat. Ziet hier een gat. Nou, dan maak ik het gat even dicht. Kijk, tegen niemand vertellen, hoor. De kijkers zien het toch niet. Kijk, zo, tik. En dan gaat hij open. Wat tik? Kijk, loop daar eens tegenaan. Gewoon tegen dat hoekje hier aan. Dit hoekje hier. Wat hoekje? Dit, gewoon tegen dat hoekje. Gewoon hier tegenaan lopen. Ja. Wat? Ja, en nu? Zie je, dan gaat die deur daar open. Zie je dat? Oh ja. Weet je hoe ik dat gedaan heb? Wat? Weet je hoe ik dat gedaan heb? Huh? Kijk. Wacht, ja, ik ben al beneden. Nou. Dat zijn veel aardappels! Zeker, ja, die farm had William gemaakt. En toen heb ik er een deurtje van gemaakt en toen heb ik het overgenomen. It's mine! It's mine nou, kunnen we frietjes van maken. Over friet gesproken, ik ga gelijk even friet maken, want ik heb honger in het spel. In real eigenlijk ook, maar dat gaat even niet om. Ik heb het gevoel dat ik wat vergeet. Even denken. Oh ja, natuurlijk. Hey, beste kijkers van Gonzi Games. Welkom bij een nieuwe DHD Survival. Je had toch het intro al gedaan? Ja, maar dat was niet zo goed. Ja, het was wel een goede intro, maar het was alleen maar van... Hi, hi, hi. En dat is gewoon het normale intro, hè? Ja, oké, dat is ook weer zo. Maar ja, mensen, wat denk je ineens van, wat is die kaal? Ja, we hebben hier een beetje boom boom gedaan. Tenminste, ik heb een beetje boom boom gedaan. Heb hier wat, boom, en ook weer wat dingen weggehaakt, maar... Ja, ik denk van... aan het begin van Socialcraft toen ik dat al speelde, toen waren ik en Joey dingen aan het opblazen. En dat vond Jerry zo jammer dat hij er niet bij was. Nou, vandaag gaan we dat opblazen. We gaan even wachten, want ik zit verdomme hier vast. Ja, je kan er niet uit, dan moet je slash home doen. TPA fonds. Even kijken. Slash TP. Accept. Nou, klaar. Maar ja. Dit moet helemaal naar de tyfus! Ja, sowieso eerst dat huis. Dan zie je er ondertussen... Ik had al wat TNT geplaatst daarboven, in het huis. Is het zo? Ik krijg geen eens TNT plaatsen. Doe. Wel? Nee. Jawel. Hoe moet ik anders nog TNT... Ga even kijken bij het huis bovenste verdieping op het dak. Daar heb ik allemaal TNT tegen het dak aan geplaatst. Oké. Wat wil ik even denken even doen? Heb je een volle inventory of niet? Ja. Hmm. Ik maak een knap van een kist en duw ik alles in. Waarom is hier nergens een crafting table? Oh, wacht. Hier op in de grond allemaal. Ja. Ik ga vast even een TNT pakken. Hoe vind je dat? Ik ga even TNT pakken. Tja, TNT. Ja, blazen gewoon alles helemaal naar de kloten. We blazen alles gewoon naar de kloten. Kloten. Ja, en dan denken de meeste mensen natuurlijk van... maar we kunnen toch geen TNT plaatsen? Nee, toevallig omdat de staf kan het wel. Dat is het voordeel dat de staf het wel kan. Waarom kunnen spelers het niet? Omdat het meestal is zo van, heb je heel vaak grievers ertussen, die gaan ergens een TNT blokje plaatsen en dan is het heel moeilijk te zien of die iemand gegrieved heeft, zeg maar. Want ja, als er staat TNT explosie, ja, er staat al TNT place, maar het is gewoon heel lastig om dat blokje te zoeken. Vandaar dat spelers, normale spelers dus, niet TNT kunnen gebruiken. Maar wij gaan er vandaag even gebruik van maken. Ja, zeker. Nou, dan moeten we even kijken of het... Ja, even wachten, wacht op mijn aardappel zou klaar zijn. Nou, ik ga vast naar boven. Nee. Via de trap. Welke trap? Via de grote trap. Is er een trap? Ja, er is een trap. Ja, ik ben godverdomme met helemaal die berg opgelopen om daar in jouw huis open te breken om naar binnen te kunnen. Ja, daar kan ik niks aan doen. Ik heb... wat KFC voor jou, kijk. KFC. Oh, wacht. Achter dan ik maar de... Ja, oké, okay, chill. Oké, ik wacht nog even tot ik wat meer aardappel heb, want de aardappel is toch wel chill. Jij bent echt een potato, man. Potato. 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 Potatoes. Jee. Maar het is trouwens lang geleden, Jerry, dat we samen hebben opgenomen. Kloept. Slecht, dat is best wel slecht, vind ik persoonlijk, hoor. Mijn zegje, ja, maar... Ik vroeg nog een paar keer, laten we gaan we eens een keer wat opnemen, want ik vind het toch wel lachen. Ja. En jij zegt, ja, doen we morgen. Ja, doen we morgen.
opnemen. Ja, maar dus, dan ben jij niet online en dan moet ik jou weer vragen om Skype van... Kevin, ga je mee recorden? En dan duurt het een kwartier later. Ja, ja, sorry, nou heb ik al opgenomen. Ja, nou, sorry dat ik niet gelijk, maar, niet gelijk beschikbaar ben. Ik bedoel... Dat snap ik. Maar hoe voelt het nou eigenlijk om in Kingdom Varian te zitten? Ja, het is hartstikke leuk, joh. Ik heb al heel veel kunnen doen. Ben je trouwens nog steeds gast, als ik vraag? Ja, dat bedoel ik dus. Ik heb echt heel veel kunnen doen. Je bent nog steeds gast, Kingdom. Ja. Ik heb wel gezien trouwens dat, dat die nieuwe planning van Joris, dat er Kingdom weer op staat. Ja, dat weet ik. Dus ik ben nieuwsgierig. Ja, nou, ik ben ook nieuwsgierig wanneer ik ooit eens een keer in de nabije toekomst gepatcht ga worden. Ik heb het nog eens nagevraagd, maar ik heb er al wat voor gehoord. Dus het zal me benieuwen. Dan weet je wat te doen? Als jij nou binnenkort eens een keer ook geen gast meer bent, dan gaan we een keer met z'n tweeën even wat bouwen daar. Ofzo. Tenminste, als we daar toestemming voor krijgen wat we mogen bouwen. Ik wil nog wel mijn eigen huisje hebben. Ja, ja. Nou ja, er staat een hele lijst met dingen die nog gebouwd moeten worden. Hè? Dus... Ja, zo'n grote bot hangt. Maar ja, omdat er ook al verschillende huisjes worden gebouwd, dus we zijn nog druk bezig met van alles. Maar dat zeggen wij nog niet. We mogen niet te veel spoilen natuurlijk. Nee, precies. Maar hoe ver ben je? Want dan gaan we het huisje blazen. Ja, ik heb nou al genoeg aardappels. 27. Okay. Dus, heb ik eigenlijk wel... Hey, mensen... Ik heb geen aansteker. Momentje. Nee, maar hij is niet nodig. Ik heb wel voor je. Ik heb ook redstone toortjes voor je. Volgens mij kan jij het ook niet aansteken. Jawel. Ga zorgen dat ik het aan kan steken. Weet je wat ik aan één keer jammer vind van zonnebloem? Oké, het is mooi, het groeit naar de zon. Maar qua decoraties kan het heel vaak lastig zijn. Want als je dit nou bijvoorbeeld voor je huis neerzet. Ik had het in de titanium lobby had ik het ook gedaan. Zonnebloem alleen. Ja, de zon zit er net de verkeerde kant. Ja, dat is jammer hè. Eigenlijk had je gewoon met de zon moeten meegaan. Maar ja, de zon ja, die gaat zo. En die gaat die kant op. En dan is hij daar. Ja, precies. Nou ja, we gaan omhoog. We gaan via de... Maar hij gaat ook met de zon mee, dus... Ja, oké. Okay. De zonnebloem, die gaat ook met de zon mee. Ja. Just like in real. Ga even kijken wat we hier nou allemaal voor troep in hebben. Want oh. Het is een belangrijke spul, moeten we natuurlijk even meenemen. Zo. Boog kan wel weg. Ik heb hier nog een breaking fishing rod. Die kan ik wel meenemen. En de pearls. Kunnen er wel in blijven. Kunnen op plaats kunnen we alles wel in. Hey, ik heb trouwens ook nog mushrooms. Ik ben laatst in een mushroom biome geweest. En toen heb ik hem met een silk touch. Heb ik die mushrooms. Even kijken. Ik heb hier nog armor. Als ik hier nou even omdoe. Ik heb nog een iron sword. Nou weet je wat. Die iron sword laat ik er ook wel even in zitten. Even kijken. Ik heb je bed alvast meegenomen. Want ik heb zelf nog geen bed. Nou. Oké. Voor de rest heb ik hier niks meer in. Yo. Ja en hierboven had ik al TNT geplaatst. Helemaal bovenin. Daar, bij het dak. Hoe kan je dat plaatsen? Kan je het wel plaatsen? Ja, kijk hier, wacht. Oh, maar je kan het volgens mij daar niet aansteken. Weet niet, geef mij eens een stukje redstone. Hé, hey, wacht, ik wil eens even kijken wat we hier nog in hebben. Hier zit volgens mij niks meer in. Oké, okay. Ja, misschien met redstone waarschijnlijk wel. Kijken, alsjeblieft. Ja. Plaats maar redstone. Vrij lastig. Oh mijn god. Oh. Het gaat niet kapot. Hey, nou ik. Ho! Kut! Kut! Lul! Kut, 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 kut! Je is kapot? Nee. Hey! Fuck. What the fuck? Jij kunt toch de bol opblazen zijn? Oh, waarschijnlijk omdat jij het... Nee! Oh, misschien omdat jij het geplaatst hebt waarschijnlijk. Zal ik eens proberen? Ja, laat mij nou eens even neerzetten. Geef mij eens een stukje red staan. Hier. Toortje ook een keer kwijt. Nee! Ah! Is kapot? Nee, voor mij niet. What the fuck? Probeer jij nu eens nog? Ik dan. Mijn toortje staat er nog. Oké, ik ga even weg. Kut! Help! Jerry! Is kapot? Huh? Nee. Oh. Godver. Zo dan. Lul! Nou, welke poet? Nee. Huh? Oh, dan snap ik het waarschijnlijk al. Dan kan je gewoon dingen wat je zelf bouwt, kan je daar dus niet ontploffen. Even wat proberen hoor, dat is nu jammer. Nou, jullie hebben misschien wat frames, misschien gerakel, maar dat is een hond. Wat hè? Die zijn bed aan het opmaken is voor mij. Maar ja, kijk, als ik volgens mij hier TNT plaats, als ik ben naar buiten, ja, en dat steek ik aan. Ik moet even uitbreken uit je huis, een beetje. Zie, dat gaat wel kapot. Zie je dat? Probeer jij het eens. Hier.
Fuck. Die hond. Ja. Dus een beetje aan het opmaken. Ja. Dat wil wel. Dus eigenlijk alles wat je gebouwd hebt, zeg maar. Zoals dit, dat wil gewoon niet. Nee. Dat is nou jammer. Wat vet. Had ik wel verheugd om in het huisje te gaan opmollen en nou... Nou, we gaan nog steeds even dingen ontploffen, want we gaan hier die berg gewoon even een beetje ontploffen. Ja, ja, ja. Hey, even een stack TNT dan aansteken, dan... Ik heb geen stack. Wat heb je dan? Hé, ik kreeg geen fall damage, what the fuck? Hex. En ik heb ook mijn fly niet aan, dus dat kan ook niet. Nou ja, vreemd. Wat denken? Oké. Ik geef jou gewoon een gedeelte van TNT. Ja, kijk hier. Alsjeblieft. Hoeveel is het? En alsjeblieft. We hebben beide de helft. Dan, ja, we hoeven in principe... We moeten het even... Ja, je weet toch hoe je moet TNT plaatsen, toch? Ja, ik ben toch geen... Dat is toch, ik ben toch geen wapens of wel? Even kijken. Daar wat TNT. Gewoon bovenop die berg douwen en dan ontploft die handel. Ik douw het wel even onder de grond dan, weet je wel. Dat het echt gewoon bam. Ja, is goed, joh. Niet een explosie, maar een implosie. Maar dat werkt in principe. TNT kan je dus wel gebruiken, maar je kan het gewoon niet gebruiken om je eigen huis op te blazen. Of om het andere te grieven. Ah, dat vind ik dat wel prettig gewoon. Dat je als speler ook gewoon TNT kan gebruiken om bijvoorbeeld gaten en zo te maken. Ja, precies. Dus is dat te relaxen. Oh, maar dat maakt het een stuk makkelijker om beneden die cave te maken. Ja, trouwens. Dat bedoel ik. Ik denk 20 TNT, ja. Ja. En dan plaats ik daar nog even eentje. Oh, kut! Wat? Boom. Wat is boom? Oké. Wat heb jij nou weer opgeblazen dan? Dit? Het ging niet helemaal als ik gehoord had. Oké. Gezellig. Waar ben je? Gezellig. Waar ben je? Ik ben aan de andere kant van die muur. Welke andere kant van die muur? Waar ik net stond, weet je wel. Nou, gaan ze naar die trap naar boven toe? Hoezo, ik ben even die hier dingen uitgegaan trouwens en omhoog. Goed idee, hierin omhoog. Ja. Even ik nog wel... Kijk, ja, je loopt langs mij nu, waar ik die ding heb geblazen. Oh ja, ik zie je. Ja, ik zag jou, want ik ga nu met de trap omhoog. Kijk, wat ik die nog niet opgeblazen heb, valt me nog best mee eigenlijk. Nou ja, dat betekent dus dat ik mijn hele huis dus helemaal moet afbreken. Dat maakt niet uit. Nou ja, ik zou niet pikken. Gelukkig hebben we haste. Fuck is haste? Nou, die beacon die we onder hebben geplaatst in die cave. Oh, haste, ja, ik snap wat je bedoelt. Nee, dat je haste. H-E-E-S-T. Even kijken. 10-10-10-10-10. Je mag bal grabbelen. Ik mag wat? Wat? Mag jij op bal grabbelen? Pardon? Jerry! Is het niveau officieel weer gedaald? Officieel, altijd. Holy crap. Jerry! Boom! Kaboom! Oh, hé, hey, er staat nog één. Jerry, je bent even vergeten. Er staat nog één daar. Ik heb geen redstone meer. Wauw, een dikke krater, jongen. Boom. Heb je nog wel TNT dan? Of helemaal? Nee, die had ik net in één keer opgemaakt, die 20 TNT. Nou, dan klap ik hier gewoon al wat TNT neer. Ik denk ik nou gewoon in één keer die 20 TNT. Nee, ik zit vast! Nog één. Hallo. Boom. Steenkool! Yay, koolsteen. Nou, mooi. Resources, nou, dan moeten we dit dus maar een beetje beginnen uit te graven. Lijkt me wel zo makkelijk en zo slim. Zo, de meer TNT. Maar dat doen we wel eens even wat later. Want ik wil nou eigenlijk wel even kijken hoe ver jij bent met je huis. Ja, daar ben ik Lord. Iets meer opgeschoten. Oh dear lord. Itchy bitchy spider. Oh my god, brandde jij. Boom! Gebraden schippenpootjes. Spinnenpootjes. Spinnenpoot. Ja, we gaan even kijken. Spin, ja. Spinvoet. Beste kijkers, er is een wonder gebeurd. Jerry heeft een begin gemaakt aan zijn huis. Wat vind je trouwens, ik heb de muur ook gewijzigd, hè? Heb ik ook helemaal uitgegraven. Heb je dat ook al gezien? Ik zie dat hij wel een gat zit, maar... Ja, maar ik ben bezig geweest. Kijk, dit is nou, heb ik nou hoger gemaakt, of wat meer naar achter gezet, en ik heb het hoger gemaakt. Oh ja, toch. Het stond eerst immers hier tegenaan, en had je hier geen ruimte meer. Dat is niet nodig. Maar ik vond het wel nice.
Het ziet er wat dik uit, ja, precies. Oh ja, en heb je trouwens de Automatic de Sugar Crane Farm ook al gezien, die hieronder staat? Je mag toch geen Automatic Sugar Crane? Nee, maar het is geen Automatic, hè. Ik mag er in principe geen hop eronder plaatsen. Maar kijk, als je naar beneden gaat. Want hier komt ook nog een Cactus Farm. Dus mensen, als jullie het zo maken, met een hendel eraan, geen hoppen eronder en je moet het zelf oprapen, dan mag het gewoon. Dus het is eigenlijk, ja, er blijft heel veel blijft liggen, dus het is nog niet helemaal goed, maar dat maakt niet zoveel uit als je er langs loopt. Kan je alles mooi oppakken. Kijk, heb je gelijk 55 heb ik aan deze kant. Hoeveel heb jij aan die kant? Ik heb 12. 12, nou ja, plaats het hierin. Want ja, we hebben namelijk een villager die ruilt papier voor Emerald. Ja, dat is wel handig, ja. Dat is super nice, man. Maar ik kan er niet in. Nee, ik moet nog aanpassen. Want ik moet ook nog de hele storage room ga ik helemaal overhoop gooien. Want ik ga nou echt volledig alles automatisch maken. Ja. Nou, dan drop ik dit gewoon op de grond. Nou, dankjewel, joh. Alsjeblieft, voor je verjaardag. Dankjewel voor de sugarcane. Ik zeg altijd crane. Ik weet niet. Sugarcane zeg ik altijd. Waarom weet ik niet? Ik zeg altijd sugarcane. Splaakgeblek, denk ik. Splaakgeblek. Nee, ik weet niet. Ik zeg altijd sugarcane. Oké, okay. je moet wel volle drieën doen, hè? Hoezo? Je hebt precies dezelfde weg als mij. Waar ben je dan? Nou, hier, kijk. Oh, je bent in de boom. Kijk, ja, waar ben je? Kom hier. Ja. Oh, wacht, net ging het wel. Wacht. Echt hoor? Oh, wacht, net ging het wel, ja? Ja, ik zit erop. God damn it, Leroy. Je moet gewoon dubbel tap doen, weet je wel, double A. Bijna. Kom op. Voor die tijd gaan we niet naar mijn huis toe voordat jij op deze boom staat, hè? Ja, meneer. Oh, ik heb geen levels meer om te vliegen. God damn it! Klootzak. Oh, wacht eens. Goed lul. Oké. Goed genoeg. En dan moeten we nog naar die. Fucking hell, sla ik me er zelf onderweg. Ja, karma, ik weet het. Karma. Kom op, spring op die fucking boom, het is niet moeilijk. Jee. En dan valt hij natuurlijk, en nog op deze. Godverdomme. Dat komt door jou, en dan valt hij natuurlijk azen. Ja, jongens, zeg dat dan ook niet, man. Oké. Bitch. Huh? Bitch. Ik ben niet goed in parcours. Ik denk dat ik het één keer goed doet, natuurlijk. Ik werd wel weer iets te ambitieus. Nou, weet ik. En op T. Jee! Op T en dan hier naar beneden. Ik weer geen fall damage, what the fuck? Ja, ik falling of zo. Nee. Terwijl ik geen fly aan heb. Maar goed, huis. Oh ja. Oh, misschien moet ik een fly uitzetten. Want ik heb geen XP meer, misschien ligt daar wel aan. Oh mijn god. It's custom boneless. Oh, je kraai. Kraai. De kraaienpartij van over het Jodokus kwak. Fuck. Ja, dat is mijn tijd, hè. Maar hier gaat Jerry wonen. Jerry gaat naast de stal wonen. Precies waar hij past. Nee. Stop maar. Maar ja, het begint er leuk uit te zien, Jerry. Ja, hier komt een veranda. Soort van. Waar je nu bovenop staat. Wat? Niet op mij af, toch? Ah, toch wel! Wauw. Oh, die lol. Gelukkig dat niet gelijk in mijn huis op de kloot was, anders mocht jij het weer helemaal opnieuw gaan lopen bouwen. Tja, maar. Ik ben hier al een hele avond mee bezig geweest. Ik heb blast protection, dus dat scheelt weer. Dus zoveel damage kan het mij niet doen. Yeah. Nee, ja. Maar goed, hier komt dus mijn nederige stulpje. Ja, ik vind het een leuk plekje. En ik denk dat het ook een perfecte plek is om deze video mee af te sluiten. Afsluiten. Oh. Ja. Ik zie daar nog iets interessants wat ik nog even wil zien. Dan gaan we nog even kijken. Daarboven op de berg bedoel je? Daarbovenop de berg. Nee, ik heb daarboven op die berg, dat is een huis. Ja, dat is van Pepijn. Pep! Van Pep. Van Pep. Pep. Oh ja, nee, ik weet wel wat dat voor botje is. Dat is voor mij de hoogste punt bereikt, bla bla bla, die datum, die tijd, door Jerry. Oh ja, klopt. Had ik het roze wol gedaan. Dat was het hoogste punt van het gebouw. Ja. Ik loop naar het meertje toe en ik ga een frisse duik nemen en dan ga ik de aflevering afsluiten.
Dus, Nee, niet zo heel fris, denk ik. Maar weet je. Even, bobbetje. Zo, ja, mooi. Wacht. Zo. Ik geef naar achteren. Dan krijgen we Jabby een beetje in beeld. Die gaat nou een schoonsprong doen. Oh, ja toch. Wacht even. Nee! What the fuck? Waarom die Mongolische schreeuw? Ik ben blij dat ik in water zat, dat hij tenminste geen damage. Ja! Kei! Hey, wacht even. Godver. Wie zijn huis is dit, man? Ik probeer op die klif te komen. What the fuck, sinds wanneer is dat daar een huis? Waar? Waar jij bent. Dat was gisteren nog weg. Oh, dat is waarschijnlijk. Ah, daar is Joey daar waarschijnlijk bezig. Ik had nog gezegd dat hij daar een vissershuisje moest maken. Oké, ja, toch. Wacht even. Ik moet even omlopen dan om op die klif te kunnen komen, want. Ja, dat is niet helemaal misschien hoor. Ja, dat moet je tegen Joey zeggen. Dan moet hij geen hecht op en neer te zetten, want ja, daar kan ik niet langs dan. Oké. Nou, als ik zeg van springen, moet je springen. En dan, oké. Mensen, bedankt voor het kijken. Vergeet niet het blauwe duimpje. Dan zien we jullie de volgende keer weer. En dan moet het helemaal wel goed komen. Jerry gaat nou een schoonsprong nemen. En die gaat ermee afsluiten. Dus ik zeg van, zodra hij in het water ligt, dan stop de video. Ik zeg van, Jerry, go!